Bij Zwartgroep Talent krijgen zeker 150 mensen diem. De reorganisatie rekent vooral werknemers in leidinggaande en stiepjendsten en het medisch personeel. Het schrassen van 110 FTE's is het gevolg van bezuinigings- en veroordeelde yieldstremen. Het personeel is daarom de dagen van ontslagen op een hicht gebracht. Er komt een onderzoek naar het bezitten van de controletour op het militaire oefenterrein de Vliehorze Vlieland. Een stiljagerpiloot uit Volkel nam de tour juist middag per ongeluk onder vuur bij het boordkanon van zijn F-section. Hij heeft een groen doel op het straalrijtje mappen. In de tour zie je rond militairen net één rekken verwoenen. De controletour rekken wel zwiers kansjeren. De vier gemeenten die takken meer naar de werindeling ontstaan komen met een actief taalbeleid voor het Friesk. Dat is een verslijn in een convenant. Daarin is praat dat het niveau van het Fries er net op achteruit gaat. Ambtenaren moeten daarom op cursus en notulen van reisgekomsten maar ik in het Friesk opgesteld worden. Joen en vannacht pittige buien, maar kans op tonger en windstjetten. Het wordt 6 graden. Morgen eerst buien en wat zinnen, middags bewolkt en rein. Het wordt 11 graden. De zuidwestenwind is eerst krachtig, maar in het letter auw.